We richten ons vandaag onder meer op het voorkomen van lichamelijke klachten. En Dr. Jeffrey Hillman komt daarover aan het woord. It's truly remarkable that we can carry around as many bacteria as we do on a day-to-day basis and yet remain healthy. We gaan eens kijken hoe we onze huid voorbereiden op de winter. We hebben natuurlijk weer 2 gadgets voor u. En we gaan weer gezond en lekker eten. Volgens de Amerikaanse professor Jeffrey Hillman helpt een nieuw soort probiotica bij de bescherming van de mondholte, tandvlees en de tanden. En het zit allemaal in zo'n klein pilletje. And it's truly remarkable that we can carry around as many bacteria as we do on a day-to-day basis and yet remain healthy. So really what it demonstrates is that over the course of evolution we have evolved with our bacterial flora so that we can live together in peace and harmony. And it's really just very rarely odd circumstances that we don't completely understand that the balance of flora becomes out of whack. It changes and it favors the bacteria that causes tooth decay and gum disease. So the whole purpose of Probiora 3 is daily application of beneficial bacteria to help prevent this imbalance in the microbial and the bacterial flora. This is a product that is really intended to be taken every day of your life for the rest of for as long as you have teeth. So hopefully for the rest of your life. Yeah. So it's part of normal daily oral hygiene. You brush your teeth, you may floss your teeth or use an irrigator, and then you take a Probiora 3. One of the by-effects of oral care tablet, that it gives you better breath. Mm-hmm. How does that work? So it's really coincidental, but many of the bacteria that are responsible for causing gum disease also produce molecules as part of their normal metabolism that contain sulfur. So in particular they're called volatile sulfur-containing compounds. And these are a major ingredient of bad breath. So Probiora 3 controls the levels of these microorganisms, reduces those levels, and by doing so it also reduces the volatile sulfur-containing compounds, the result being better breath. And this is actually one of the side effects that we hear about first when somebody starts taking Probiora 3. Their breath is nicer, it's sweeter, and then over the course of the next few weeks they may notice the whitening effect, and then the impact on tooth and gum health is something that you notice over the course of months or years. Professor Hillman heeft in Amerika een enorm onderzoek gedaan naar probiotica. Heeft daar een probiotica soort voor gevonden, Probiora. Heeft dat verwerkt in een tablet voor de mond, zou ik maar zeggen, een zuigtablet. Kent u dat onderzoek? Ja, dat is een van die nieuwe versies. Dat is dus inderdaad voor de mondflora. Je hebt natuurlijk behalve in je darm ook in je mond heel veel bacteriën. We kennen natuurlijk dat die gaatjes veroorzaken en wat aantal andere nare effecten hebben. En dit onderzoek is heel specifiek gericht op een aantal bacteriën die normaal gesproken ook in je mond voorkomen. Maar daar de slechte bacteriën, laat ik toch maar even de goede en de slechte bacteriën noemen, de slechte bacteriën verdrinkt. Dus dat is een ander toepassingsgebied, maar al sinds denk ik, een jaar of 10, 15 onderzocht. Gegevens zijn er uit Amerika. Ja. U heeft ze gezien. Ja. Heeft u er vertrouwen in? Ik heb daar zeker vertrouwen in. Het is, in tegenstelling tot sommige anderen is hier heel duidelijk bewezen waarom het kan werken. Dus niet alleen maar een vaag het werkt, maar er is ook een heel duidelijk mechanisme waarom het werkt. En daardoor heeft het een wat sterkere basis dan sommige hele vage claims die je ook wel eens ziet. Voor de leek, hoe zou u het omschrijven dat het werkt? Dat het werkt. Je weet dat het bacteriën zijn die van nature in je mond voorkomen. Dus ze zullen zich ook hechten, ze zijn onschadelijk. En ze verdringen die bacteriën die zuur maken, waardoor je gaatjes krijgt. En in dit geval maken deze bacteriën dus geen zuur. En daardoor zou je preventief kunnen kijken of er minder gaatjes komen. Een bijvoorkomend effect is dat ze peroxide maken.
En dat heeft een lichtblekend effect. Dus dat zou ook nog een voordeel, een cosmetisch voordeel kunnen zijn, maar dat is geen gezondheidsvoordeel. De peroxide gesproken, het bleken van tanden is niet ongevaarlijk. Deze vorm van peroxide is... Dit zijn zulke lage concentraties en dat komt direct op de tandglazuur terecht. Dat is zo laag in vergelijking met een spoeling van peroxide, dat niet meer vergelijkbaar is.